Ja. Is de kleren hoor? Kom maar. Nou, dit is hem. Ja. Bellen. Bellen. Bellen zitten we goed uit. Ik vind het lang spelen. Ja. Maar dan moet het wel maar. Ja, jongens, maar stel je wel of zo. Ik dacht het is dan zitten. Ik dacht zo zit maar.
Ik heb echt al vinden. Hadden we maar niet gezien. Deze is leuk. Housewife van het boekje toezicht voor kinderen. Dat is de vreemd. Housewife van het boekje toezicht voor kinderen. De planken. Denk je bij deze komen? Kijk, we gaan met poepen. Stresspopjes. Als ik ervan eens dat ze van draad kunnen. Ja, dan heeft hij hem wel weer. Gaan we verder met merrieveulen nummer 6. Is een zeer aansprekend typisch veulen. Met een hele mooie voorhand. Ook hoogbenig en goed ontwikkeld. De stap zou het veulen meer tact mogen tonen. De draf daarentegen heeft veel lossigheid, is opwaarts. Veulen krijgt een tweede premie. Result of number 6.
Denk je erom? Hoppatee. Hey, nou, wat ben je wat thuis, jongens? Wil je hier of nog niet? Er is helemaal bier erin. Hey Belle. Hallo. Nee, dat is toch het beste, hè? Ja. Dat is dat goed dingen. You did great.